Al deze troep, dat is, we hebben ongelooflijk veel mobieltjes, faxapparaten, videobanden, cd's, computerschermen. We hebben hier alles waarvan je op een gegeven moment kan denken dat heeft de generatie van nu een stuk minder nodig, omdat alles al in dat mooie apparaatje zit. Hier zit alles al in. Hier zit de atlas in, hier zit de wekker in. Hier zit de Bijbel in. Alles wat je maar kan bedenken zit hierin. Het hele sociale leven, hoe ze nieuws vergaren, alles zit erin. Dus eigenlijk zie je hier een soort van vuilnishoop van wat we eigenlijk niet meer nodig hebben. En eigenlijk op die vuilnisbult herreizen de spelers met die revolutie op sociale media. En hebben we ook door Joachim Rumke. Dat is nu niet te zien, maar we beamen zeg maar ongeveer 8 meter hoog, 4 meter breed de telefoon. Dus de jongeren zijn constant in verbinding met de beamer. Dus tijdens de voorstelling kan je meekijken op hun telefoon. Dus uit de as van de oude technologie herrijst het beeld van de nieuwe technologie.